We zijn hier bij de aftrap van NL Doet. En NL Doet is eigenlijk een jaarlijks terugkerend fenomeen waarbij we met elkaar gaan kijken hoe we mooie vrijwilligersorganisaties kunnen ondersteunen. En we zijn hier in Oosterwolde. Ja. Wat doen jullie hier? Ja, je bent nu op zorgboerderij Cementendraai en we doen hier vandaag NL Doet vrijwilligerswerk. En ik ben samen met mevrouw hier beheerders echtpaar en we proberen vandaag met z'n allen een leuke dag van te maken. En dat er een boel werk klaar komt dankzij een boel vrijwilligers. Dus. Veel mensen komen hier voor dagbesteding en in welke leeftijd? Gemiddeld een stuk of 7, 8. En de leeftijd is ongeveer van 36 tot een meneer van 84. En het wordt eigenlijk een beetje ervaren als een soort familie zijn hier. En we eten samen, 's morgens even een kop koffie. En de cliënten komen lachend en gaan lachend weer naar huis. De mantelzorger ontlast je. Sommigen wonen in een instelling en die zijn op een fijne andere plek. Jullie hebben je goede humeur meegebracht. Zeker. En veel spierkracht. Oh ja, zeker. En we gaan er een mooie dag van maken. Hier in Oosterwolde, maar ook nog op heel veel andere plekken in de gemeente Oldebroek en in heel Nederland. Vandaag en morgen NL Doet. Super, we gaan aan de gang. Ja. Dit is voor de eerste keer dat je vrijwilligerswerk doet? Ja, de eerste keer ja. Gelijk vind ik wel mooi. Gewoon een steentje bijdragen en gewoon helpen. Dus jij denkt dat je in de toekomst nog wel eens dit zal doen? Ja, ik vind het wel leuk om het te doen, ja. Kleine moeite, denk ik. Zonder vrijwilligers kan deze stichting niet bestaan. Zonder vrijwilligers kun je dit niet allemaal bijhouden. En dit is zo'n mooie plek. En deze plek verdient het ook om mooi te onderhouden worden. Als plek voor bovenal voor onze cliënten, maar ook als plek voor de omgeving. Want het is hier prachtig, zoals je gezien hebt. Op zo'n dag heb je extra vrijwilligers. En dan kunnen we bijvoorbeeld het mooie wilgenpad wat hier om het weiland ligt, kan geknot worden en bijgehouden worden. Morgen wordt dat wilgenpad weer voorzien van nieuwe houtsnippers. Waardoor het voor al die mensen die hier lekker komen lopen altijd, het mooi uitziet. Dat het verzorgd eruit ziet en dat ze fijn kunnen lopen. En dat is ook prachtig. En dat gebeurt dan op zo'n vrijwilligersdag, want het is echt een enorme klus. We hebben de grote wens om nog een dag extra in de week open te gaan. Dus er zijn plekken beschikbaar voor mensen die een fijne dag willen hebben. Die te maken hebben gehad met niet aangeboren hersenletsel. Sommige mensen hebben dementie. Mensen met een licht verstandelijke beperking. Die hier gewoon een hele fijne dag hebben. En de dingen doen wat hun graag willen doen. Dat is heel wat anders dan achter een bureau zitten, een gemeentehuis, of niet? Ja, dat is het echt. Maar buiten, bij een museum, nou wat wil je nog meer? Ja, als wethouder die ook over monumenten gaat. Ja, en mensen om je heen hè, en samen dingen doen. Het hier mooier maken, opknappen. De Buxushaag was er aangegaan. Die was opgegeten door de mot. Dus nu een liguster. Nog weer wat authentieker. Wat ook past bij de omgeving, dus helemaal mooi. Is zo'n dag als deze dan extra waardevol? Vind ik wel, ja. En juist daarom ben je ook hier. Dat je zegt, nou, niet alleen kijken, maar ook echt meedoen met de mensen die hier bezig zijn. De sfeer proeven. De toekomst van deze boerderij, die moeten we, daar moeten we ons best voor blijven doen. Ja, dat moet echt. Dit soort dingen die moet je in stand houden. Dat je kunt kijken, van, nou, wat was het vroeger? Waar zijn we vandaan gekomen? Wat zijn onze roots? En willen die met elkaar behouden. En dat zie je ook. Heel veel vrijwilligers zijn hier ook bezig. Iedere keer weer. Die ook de zaak in stand houden. En het is ook waard om dat te blijven ondersteunen. Waarom doen jullie mee? Nou, we werden een soort van gewurgd door school. We werden gedwongen, soort van. Ja. Dus een onderdeel. Op welke school zitten jullie? Het Oosterlicht. Ja, en dan elk jaar doet het Oosterlicht aan deze actie mee? Ja. Nou, zover wij weten wel, ja. Ja. Maar nou ben je hier vanochtend bezig. Is het nog wurgen? Ik vind het wel niet. Ik vind het wel leuk. Ik vind het wel leuk om dit te doen. Tot 11:15 houden jullie het wel vol? Ja, ik wel. Ik wel.